In de kamer van haar schutte hing het een mes dat in mijn toekomst fiket. Ik verneer net heel dit prutsen onder rozige onsterlijkes. Alles wat ondiggels nou, alles wat mooi is, maar je namen, alles wat ademt te zieken inhouden. Geen ruten en je spiegels meer, geen handen en je tuten, maar 12 wrakken boekjend onderwijs naar de bijen van wijzen in een zee van knoekertekst. Een volledig wrantelig bargebieden en lok je het lied razend, vlechtsend ter wierte beskoel van haar dreigende goelplak. Na het knieperke giet op snijten met je de televisie aan. Wat budget die poest op mijn eikel? Kiest van Beffen een geslachtsziekte krijgen? Ik haal eerst een oorskering, klonk uit het Philips speakerke. De bezieter moet stilwijzen, want Maria is erop. IJs is op de radio, maar Paak en Beppe had geen radio en via testbeeld kan het ek. Het condoom is knapt. Help! Hoe krijg ik mijn vriendin Safir dat ze me oorzoegje wil? Ik vind de boerjongen leuk, maar volgens mij valt er net op jongens. Het gaat er bij Paak en Beppe in als een preek in een ouderling. Ik zit erbij met dezelfde vragen waarom Maria, waar ik ze net mee te sturen. Dat ik pak een dropje en stwarrie verlegen terug uit naar de tuin voor het huis. Dat de wien wegen maakt in een zee van fel kleurde bloem. Man is een vlechteling en een barig voor een volle traag het thuis blijft. Man is een feestne in ieder ondergoed, ieder galgen onder een broek, ieder keertlings. Man is een beest, te backset, liep in de waan dat er een stap vooruit in evolutie is. Man is voor een ameu een voorbeeld van hoe het net maar dat er de goord net in een skomjend leidje uitbarsten zien wil. Man jong graag vestjes van oren, maar in de plossen een mannigte, publiek, familie, fans, vrienden en beesten. Man bestaat net langer als Bastion baalt en begint een peer oorlog. Man wendt het nachts een stap dichter bij de deuren dat er het vloeiel strekt voor zijn deurkisten vol met dremen. Man dacht vaak dat hij en zij echt wien, echt vol leven, dat dremen een team vormen voor een karre naar de sterren. Man komt in het casino om te leeuwen, in het cer komt de bataljon, jouwt een del in een grijder en stelt een skippenwolk. Man zit op fjouwer skonken en dit is nog maar het begin. Aan ze zullen de bek op flyers en gas zetten, zullen er wijzen wat er iets. Man wil wijzen wat er iets, omdat er dan echt is. Man is een vlechteling, is een celluitviener en vrouw vreemd. Vrouw vreemd, leeft man pas echt.